Zou ik weer een potje mogen doen? Hey, dat zou ik echt leuk vinden. Oké, Robot Sus. Maar je gezicht staat me niet aan. Oh hé, als ik er weer... Ik ben er zo klaar mee. Oh wow, dat is snel. Oké. Man. Dit is heel snel. Oké, is hij gewoon ook al? Hallo, jongens, ik hoor Siri over... Control R dan. Jongens, mijn pasje lukt niet. Hey, Okke. Hij doet het weer. Hey, hoe gaat het, Okke? Hey, wacht, kom even naar deze kamer, Rudy. Ik sta daar al. Ik zit in de vent. Nee, je staat aan de andere kant. Ik zit ook in de vent. Ik zit samen met Rudy in de vent. Jongens, ik voel me alleen hier. Ver even naar deze kant. Oh, we gaan even die kant op venten. Mag je niet even wat af? Het is een baas als je echt vent. Hallo, jongens. Oh mijn god! Oh mijn god! We kwamen rond tegen. Ik zag Rudy venten. Nee, wacht. Help! Nee, wacht. Help! Hey, Okkie. Hey, Ron. Hey, Rudy. Ron. Die nou te lachen. Joost, ik heb Rudy, ik zag Rudy venten. Nee, ik heb Rudy zien venten. Ik heb met Erwin en Ronald heb ik gevent. Samen met Erwin en Ronald. Waar zijn Erwin en Ronald eigenlijk? Kom Rudy, we gaan met z'n twee naar Electrical. Ja, laten we dat doen, want ik vertrouw je. Ja, ik vertrouw je ook, want je hebt het gevent. Waar zijn Erwin en Ronald, die zijn maar mee in het vent. Oh, die zijn een andere vent. Het was super ongemakkelijk, we waren allemaal aan het... En toen kwamen we rond tegen. Lekker man. Hey Siri, ben je drie keer achter elkaar imposter? Wat maar zo'n feest. Oh, dat is 100% nu. Ja, dat is... Nee. Wacht, Okke, waar ben jij? Denk het niet. Okke. Oh, hier ben je. Rudy. Ik heb die vent dat ik niet zag. Oh, misschien wel. Wacht, ik vent even naar Oxygen. We gaan het verliezen. Oh, wat? Ik was midden in mijn vent met Rudy en toen kwamen we Erwin tegen in storage. Oh, no. Ik was er ook bij. Ik wil even zeggen, ik was in admin bezig en ik zag zo'n smichterig hoofdje met een kroontje om een hoekje kijken, Ron. Ja. Hallo. Hallo. Wat stond je daar? Moet ik gewoon vanaf nu alleen maar Britt Dekker nadoen? Dan loop ik sowieso van je weg. Zo. Ja, vreselijk al man. Nou, Ron, wie denk jij dat het is? Nou, ik denk natuurlijk dat het Joost is met die bananen. Nou ja, natuurlijk Joost. Met die mes in je zak, ik heb het je wel gezien. En daarom vote je op Ronald. Juist, ja. Okke, wie denken wij dat het is? Ik heb geen idee. Wie was er nog? Stem dan op Joost, als je het toch niet weet. We waren met Siri, waren we in Electrical. Siri was wel later, hè? Dat ging de vorige keer ook heel goed, weet je nog? Nee, die pakten jullie aan, joh. Ik hoorde jullie de hele tijd, zeg maar. Ik heb op Ronald gevallen. Ze was wel vrij snel bij ons, Rudy, dus. En Shanna was ook weer admin, toch? Ja. Geen idee. Ik heb ook nog. Ik was bij O2 samen met een paar anderen. Ik weet niet met wie allemaal, die waren allemaal bij O2. God, met wie was ik daar? Ik zeg het nog één keer, tot nu toe heb ik alles goed. Nee! Dat zei de laatste keer dat ik het was en het was helemaal niet goed. Oh. Ja, maar we hebben jou ook niet gestemd. Nee, maar dat deed jij je lelijke gezicht. Nee, dat is wel waar. Oké, Okke, jij zegt het maar gewoon. Ik volg jou. Joost. Skip. Oei. Ik spreek jullie alvast. Ik heb je gered! Rudy en ik hebben je gered! Ronald, je staat nu bij ons in het krijt, hè? Dat weet je. Ja, inderdaad. I know. Als je de imposter bent, Ronald, mag je ons in ieder geval niet killen. Nee. Ja, Okke. Mooi. We hebben mooi gespeeld. Een tweede ronde. We hebben mooi gespeeld, Okke, dit. Ja, hebben we goed gedaan. Ronald, wie denk jij dat het is? Ik denk jullie, maar ik hou mijn mond. Hoezo? Waarom wij? Als wij het met z'n tweeën waren, hadden we jou eruit gefoten, gast. Er is iemand in security, maar niet op cams. Nee, jullie gunnen mij gewoon een extra potje. Dat vind ik best wel lief. Ik denk dat er eentje zit tussen Shanna en Siri. Oh, hey Siri. Wat zeg je? Nou, ga nou niet zo doen. Wacht. Jongens. Ik heb medscan. En er is iemand in security. Ik heb ook medscan. Er is iemand in security zonder dat hij op cams zit. Laten we gaan. En als het rond is, dan ben je Rudy. Ik ben hier boven. Ik heb met scan. Let's go. Eerst een scannetje. Ik heb geen scan. Ik heb dit trouwens, dat ik een minuut moet wachten. Jezus.
Oké, jongens, ja, ik kan bewijzen dat ik matchcan heb. I can sorry proof. Dat ik een lelijk gezicht ja, heb. Nou, doe dat. Nee. Oh. Oh. Oké, wacht, ik kan dit bewijzen. Matchcan komt zo wel, Rudy. Hoor je het? Ja, ik denk dat het nep is. Nee, kom op. Je maakt het geluidje toen je de... Rudy. Oké, ik ga het geluidje namaken. Rudy. Ja? Jij bent het, hè? Nee, ik ben het echt niet. Rudy. Gewoon al, nee. Rudy. Het is sowieso Shanna. En Rudy. Nee. Waarom jij niet? Oké, hier ga je. Tjaka tjaka. Tjaka tjaka. Doe het. Doe het. Tjaka tjaka tjaka. Je bent het. Katjaka. Oké, maar kijk, als je het bent... Ja. Stap de vent en ik hou me stil. Oké. Tjaka. Oké, je bent het niet. Nee. Stel dat me niet teleur, oké? Ik moet naar 4, kom 3. Ik blijf bij je, ik blijf bij je. Het is donker. Blijf bij me. Hou van me. Ga nooit meer weg. We kunnen zingen naar Electrical. Zeg, ga hier staan. Hier, onder aan de rand. Blijf bij me. Hou van me. The country roads. Take me home. To wat the place. Aan, zie je dat ook? Wat? Oh ja, ik heb je een pakje nu aan. Gast, trek mijn kleren uit. Oké. Okay. Gozer, je bent naakt, man. Ja. Dit duurt te lang. Ik denk dat er lijken... Het is niet Siri. Okke is ook dood en Siri. Wauw. Waarom was licht zo lang uit? Oké, Ronald, ik denk dat we hier een oplossing hebben. We hebben een oplossing. Kijk, Ron is de meest onschuldige koning ooit. Juist. Ronald en ik waren Country Roads aan het zingen. Hij was bleed met die op maat wijzen net. Dus het is Joost en Ryan. Ik heb net de hele tijd Ron uitgehoord, want ik vertrouwde hem niet. En toen was hij met Shanna. En Shanna is nu dood. Ja. Ik vertrouw Ron voor geen ene meter. Jongens, Joost mag het weten. Het is die met die banaan op zijn hoofd. Oké, Ron. Jij zou nooit tegen ons liegen. Dit is één keer gebeurd. Ronald, ik vind het nog wonderbaarlijk dat jij met hem meegaat. De man die al 2 keer door Ron er is uitgestemd. Nee, Ron, kun je niet even zoiets poelen dat we meer op Ronald kunnen foto's? Nee, ik heb een idee. Ik heb een meesterplan. Op 3 zeggen we allemaal de kleur van onze naam, oké? 1, 2, 3. 2, 3, paars. Rood? Nee, wacht. Freudian slip, Ryan. Oké. Okay. Ryan? Ja. Ron, vind jij... Ja, ik ben kleurenblind. Ik weet niet hoe dat werkt allemaal. Dit is Joost. Ik heb Ron. Heel stil achter Joost aangelopen. Die heeft een heel vervelend hondje. Dat is een robot! En het last ook overal tegen het stinkt, laat me sowieso weggaan. Hij beledigt je hond, Joost! Het is een robot, hoe laat je dit toe? Dus ja, ik stap gewoon Ron eruit, ik ben klaar mee. Vreselijke luchten die hond ook. Dus ik nou zeg! Jongens, kom op. We gaan voor Joost. Ron, met jezelf leven. Ik zou jezelf eruit stemmen. Hey Ron, mag ik een excuus dat jij mijn gezicht lelijk vond? Dat doe ik na dit spel misschien. Ja, nee, misschien. Nee. Nu hebben we verloren. Kan je niet spijt van gekken? Nu hebben we verloren. Niet te geloven. Nee, ik ga me gevuld op eten. Nu hebben we verloren. Niet mijn kleur pakken. Nu hebben we verloren. Top. Ik wil een excuus. Ik wil een excuus. Jongen, zo is zo makkelijk. Joost, ik heb het altijd al gezegd. Joost. Joost en ik, oh mijn god. Dat is te makkelijk. Ron had gewoon weer gelijk. Gooi hem eruit. Draai je eruit. Weet je wel, zijn naam... Weet je hoe je zijn achternaam schrijft, Ryan? Puur hiervoor wil ik je eruit stemmen, Ryan. Met van die letters zo, weet je wel. Oké, wacht even. Ryan. Ik stem op Ryan. Typ de achternaam van Ron in de chat rechtsbovenin. Ja. Doe het even. Ik heb het. Oké, wacht even. Niet van het leger de zeils, hè? Kunnen we gewoon voetkeken ook anders? Zo. Oké, tot ziens, Ryan. Oké, jongens, stem mij er maar uit. Nee, moet ik jou eruit stemmen? Nee. Oh, wat maar weer. Nou, Ryan, jij mag een bal pakken in het hiernamaals. Nou, Ron Booshaard, ik hoop dat je trots op jezelf bent. Heerlijk, weg. Wat is die nou? Weer te eten. Jammer, hè? Wat is dit nou weer, joh? Ron Booshaard. Ron Booshaard.
Dat is te grappig. Oh god, ja. Wacht. Nee, Joost. Zou het dubbel killen? Op wie? Hey, jongens. Hey, Ron. Hey, Ron. Leuk dat je hier komt. Hij heeft ons nog een keer moeten killen. Kom. Gaan we voor Ron? Ja, we moeten hem killen. Hij weet te veel. Hey Ron, wacht, Ron, kom eens. Ron, loop even met ons mee naar het kamertje hier beneden. We moeten even praten over jou. Ron, kom even. Ron, Joost moet iets vragen. Het is een interview voor op tv. Ron, kom je ook even mee? Nee, laat maar zitten. Er zijn te veel ogen. Joost! Oh, wat raar. Wat gek. Ren. Joost? Ren. Noem je hem? Hij wist te veel. Ik hoor het wel. Ik ben op de poort aan het rammen. Ik heb je. Oh. Ben ik dood? Ik leef nog. Oké. Okay. Ja. Joost en Rudy waren al heel erg veel bij elkaar, jongens. Maar dat is mijn mening, hè? Het is mijn mening. Hoeft niet altijd met allemaal te luisteren. Waarom klink ik zo muffeld? Horen jullie dat? Ben ik muff? Hallo? Ja, je bent muff. Je bent sowieso muff. Joost en... Oh, wacht. Mijn mic zit niet. Elke keer bij elkaar. Ik vind het verdacht. Ik ga gewoon volledig op Ron af. Hij had op de vorige game wel goed. Dat moet ik... Het is omdat ik in een vent zit, daarom is mijn mic muffled. Ja, jongens, allemaal broedie. Heb je nog maatschappij? Want een lelijk gezicht. Ik ben bij Electrical. Ron, ik ben een mooie jongen. Ja. Nou, dan valt we te discussiëren, Rudy. Pak je Rudy, dan gaat hij. Zo, wegwezen met Rudy. Rudy, mag ik wat vragen? Nooit gemogen. Joost. Rudy, mag ik wat vragen? Ja, je weet wat het is. Oké, dan is het goed. Ik vroeg hem al af. Nee, Joost, nee. Gewoon skip. Skip! Okay, skip, thanks op. Iedereen voor het skippen. Thanks. Ik heb geskipt. Ja. Ik ga even mijn mic fixen. Hopla, hij gaat even zijn mic fixen. Voor de mensen die dus niet door hadden wat er gebeurde. Nee! Oh, ik mag het niet uitleggen. Oké, laat me zitten dan. Kutzooi. Dit is echt mooi. Ik zat in een van, daarom klonk ik zo muf. Wat jammer dit. Of ja, niet dat het had uitgemaakt, maar... Ja, verdomme Rudy. Ik zei tegen. Ik hoorde Erwin klikken op report. Ik zei: Erwin, niet op report klikken. Straks report je nog iets. En dan kill je mij en report je mij. Ja, Ronald was net op de route gekillt waar we voorbij liepen. Dus ik ben maar gaan backtracken en de eerstvolgende gaan killen. Ja, en Ron is een mastermind, man. Ik kan echt niet om die man heen. Ron is echt al een legend, echt, jongen. Maar hoe doet hij dat? Ron Booshaard, toch? Booshaard. Booshaard. Ik vind hem stom. Weet je hoe hij zijn naam schrijft, Ryan? Hij noemt mij lelijk. Ik weet het serieus wel, maar... Oké, oké. Ik heb het in mijn titel staan namelijk ook, dus... Ja, het is toch B-O-Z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 . Nee, zonder A. Het is gewoon B-O-S-H-A-R-T. Hey, wat is Ron zijn favoriete sport? Zap. Ron Bosdart. Wauw. En ik ga maar weer. Kunnen we Ronald en dan ook uitvoten? Ja, gewoon de geest eruit stemmen. Ja. Wat doet... Het is wel pijnlijk voor mijn enige imposter rondje trouwens. In wat voor... In wat voor auto rijdt Ron? Het snelle. Nou. Ron go-kart. Wat? Hey, ik heb een. Wat? Hoe heet Ron als hij tandarts is zo... Dat was te vroeg. Tandart. Ron Floshart. Waarom niet gewoon tandart? Nee. Tandart, oh nee. Ik ga eens even iets saboteren. Okay? Ja, wat, hoe noem je dit als weet je wel, Ron zijn hart gebroken is? Ja. Weet ik al op deze manier. Ron gebroken hart. Hoe noem je Ron Boshart met een pukkel? Nee! Ron Bosfrat! Oh, ja, dat is Joost. Ja, zegt hij. Ik heb het op de camera's gezien. Dat kan niet, want ik stond niet in Campfishing toen ik Ron zijn nek omdraaide. Heeft hij nadrukkelijk op gelet, heeft hij daar. Okay. Daar heb ik uiteraard op gelet als ervaren Among Us speler. Dat is waar, maar... De 500 IQ komt ie. Ik heb je wel naar boven zien lopen naar Weapons met Ron. Dat klopt, en daar heb ik toen Weapons gedaan en toen ben ik via de vent naar Navigation gegaan. Oké, okay, dat is extra snel. Dat is heel snel, toch? Toch? Nou, dat is ook sneller dan lopen. Oké. Okay. Ja, vind ik ook. Maar goed, hebben jullie wat verdachts gezien? Dat voor mij was echt duidelijk niet. Nee, dat klopt. Kenzie, jij hebt gebuttend. Waar lag de body? Vreemd genoeg bij Weapons. Nou, dat had niemand verwacht, denk ik. Ja, nee, dat is bizar.
Jongens, dit is misschien een beetje een wilde gok, maar zou het misschien een self-report kunnen zijn van Kenzie? Nee. Hij is wel niet te vertrouwen. Volgens mij heeft hij het upload gedaan, maar geen download. Dus, In de naam van de overleden koning Ron. Juist. Bosthart. Bosthart, ja. Goeie Erwin. Tot de ruimte. Maar dim stil dimmedome. Oké, ik zei het verkeerd. Ik ga er wel gewoon uit. Goed zo, tot ziens. Dag, dimmedome, dik stil, dimmedome. Momentje stilte voor ons. Even goed inademen, Joost, daar gaat ie. F in chat. Ja. Oh Joost, lekker potje. Ja, dat was mooi. Mijn enige imposter game. Hey, ja, maar Rudy, je klonk echt alsof je in de fans ja, zat. Ja, weet ik. Ik realiseerde me meteen toen je het zei. Hey Rudy. Rudy. Ja. Hoe noem je Ron die een scheetje laat? Ron Bosvaart. Nice.